Bonjour beste kijkers. We zijn deze keer in Vive la France. Weer eens wat anders, hè. Ik ga hier even een vrachtje aardappelen laaien voor een plaatsje tussen Avignon en Marseille. We moeten van die grote kisten laden. Die daar staan. Volgens die man zijn ze 1200 kilo aan het stuk, dus ze zijn net uitkomen. 18 van die dingen erin. Met totaalgewicht. Het is hier vrij bedrijvig met heftrucks. De gasten die vliegen maar aan. Nou, die Fransman die is klaar. Dan kan ik die put in. Ik kan hem ook even gaan laaien. Hè? Nou, het zit er weer in. 15 van die grote bakken. Dat is 10 minuten werk, dat laaien. Nou, weer even over de weegbrug. Ik denk dat hij een tonnetje of 37 weegt. Schat ik zo. Nou, we gaan weer even terug, want er moeten nog 3 van die kisten bij. Als ze dat meteen even zeggen, dan stel ik je prutsers. Gaat toch allemaal met de Franse slag, hè? Op die manier. Nou, dan kan ik de boel weer om gaan zetten, anders passen ze er niet in. Nou, het heeft een half uur gekost. We gaan het weer proberen. Ja, dan moeten we weer even over die weegbrug heen trekken. Hè? Nou, het is gelukt hoor. We kunnen gaan rijden. Ja, we gaan even een stukje proberen. Hey. Lekker op het gemakje, een beetje 85 zo. Hey. De A19 is een vrij nieuw autoroutetje. Dat staat er niet op die navigatie. Die kent hem niet. Het is wel lekker rustig hier, hè? Hang daar even de stof voor, moet je kijken. Ik denk dat er een boer op zijn land bezig is. Ja, hier aan de rechterkant. Het is hartstikke rustig hier, hè, op de baan. Wel lekker. No use for you to cry. I see you by and by. I'm walking to New Orleans. Rest in the sunset. Way out of the sea. Swim, we must borrow. Make way for the show. Het is 8:30 en al is er wat donker. Hè? We rijden hier bij Volvo en onder die John. Het is 10:15, maar je ziet het hè. Nog steeds 22 graden buiten. Bonjour, monsieur en madame. Ja, ik denk, zeg het maar even in het Frans. We zijn nou in Frankrijk. Weer eens wat anders. Maar ik denk niet hoe je beste kijkers moet zeggen. S'il vous plaît, un café. Ik heb hier vannacht staan te slapen bij Macon. Was er om 11 uur. Gisteravond, toen was ik het zat. Nou, dat ga ik nog weer eens proberen vandaag, hè. Dus even kijken, wat we allemaal weer voor verrassingen tegenkomen, zou ik maar zeggen. We zitten hier bij Vive la France, vlak voor Lyon. Zo, krijgen we weer eventjes een peage. Even de autoroute betalen.
vrij druk hier, hè? Borden die knipperen, dat we file krijgen. Kijk, het begint de rottigheid al. Ik weet niet wat er los is, maar het staat behoorlijk vast. Aan de rechterkant een klein accidentje met een auto van Maarten Mooi, zie ik. Zo, we hebben Lyon weer gehad, dus viel nog mee met de drukte. Vrije rivier hier, dat is de Rhône. Zo, even een kaartje trekken. Maarten Mooi, die heeft ook aardig de gang erin. Aardig glimmetje hoor, hier gaat behoorlijk naar boven. Zo, zullen we eens even een koffietje gaan zetten? Ik denk dat jullie thuis ook wel een bakje op hebben onderhand, is het niet? Kijk uit, anders raakt die hond plat. Nou ja, hond. Dat gaat lekker, hè? We zitten al bij Valence, dus het gaat goed zo. 27 graden buiten, niet verkeerd, hè? Met dit weer is het hartstikke mooi op de baan hier. Je ziet van alles als je zo hoog zit. We zitten hier alweer bij Orange. Dan gaan we zo richting Marseille. Leuk bootje, hè, wat hier voor rijdt, het aanhangertje.
Allemaal druiven, hè? Hier rechts. Gebruiken ze allemaal om vinootjes van te maken. We zitten hier alweer bij Avignon. Wat lekker zo, hè? We rijden hier bij Cavaillon. Zo, afslags nas. Dan moet er maar eens even af. Ik vind het hier altijd een mooie omgeving om heen te rijden. Weet je, hier ook een routjeetje, een restaurant. Wist ik niet. Maar eens even kijken waar die man zit. Kan nooit ver meer wezen. Een paar kilometer. Aan het eind van de weg rechts afslaan, daarna links afslaan. Ik zit even te zoeken, hè, waar die man zit. Die bomen zien, heel apart, hè, die stammen. Ik denk dat het waaibomen zijn. Maken ze ook het hout van, de waaibomenhout. Over 700 meter. Kijk, hier zit hij al, zie je? Zuidhorizon. Nou, zullen we eens gaan kijken of die mensen een beetje zin hebben. Hè? Nou, hier is het dus niet. Hij zit eventjes verderop. Nou, we kijken hier aan de linkerkant zit hij. Voilà. Ik stond bij de buurman, zeg maar. En de buurvrouw die kwam vertellen dat het verkeerd was. Kijk, kom Allianz. Nou zitten we goed. Zo, eerst weer even op de weegbrug. Ze hebben het wel zo smal mogelijk gemaakt, hè? Nou, ik heb het er weer uit, hè. Hij is weer leeg. Het was een kwartiertje werk. Dus het overal zou gaan. Dan ga ik eerst maar even een bakje koffie zetten, hè. Zo, even eens een bakje koffie gezet. Ik wil even trek in. Nou, dan gaan we nu naar Cavaillon. Dat is hier vlakbij. We hebben eens twee adressen met appelen laaien. Het is warm buiten, 31 graden. Het lijkt wel of dat gat in die ozonlaag steeds groter wordt, niet dan? Nou, hier aan de linkerkant dat routjeetje weer. Ja, zit hier in deze omgeving wel meer van die tentjes. Mooie omgeving hier, hè? We gaan er hier zo weer af, hè? Afslag Cavaillon. Even kijken, want de eerste dat is fruit. Moet hier ergens aan de linkerkant zitten. Hier dus. Kijk. Fruit. Nou, even kijken of het klaar is. Ik hoop het wel. Nou, die mensen hebben er een mooi oprijlaantje van gemaakt zo, hè, met die boompjes. In ieder geval ruimte genoeg hier, hè? Nou, ik zal mij eerst eens even gaan melden. Dan horen we het wel. Nou, dat gaat lekker. Want het is vanavond pas klaar.
om een uur of 8, half 9, 9 uur weet ik het. Dus ik heb voorlopig wel even in de hoek gaan staan, zeg maar. Groot bedrijf hoor hier, hè? Ze zijn daar ook alweer nieuw aan het bouwen. Oké, hier bij Choufru zitten we erin, hè. Gaan we naar de mes. Die zit even verderop. Het is 8 uur. Ze zijn ook behoorlijk warm, hè, die appelen. Ik heb even geprikt met mijn temperatuurmeter. Het zit allemaal tussen de 15 en de 20 graden. Nou, dus ik weer even opletten. Ik was hier al eens vaker geweest. Hier moet je rechtsaf. Rooksterhuis binnenpad op. Even een gasje geven, want verderop staat er een te wachten. 2 vrachtauto's kunnen elkaar niet passeren hier. Nou, dat is ook wel lachen, hè, voor zo'n groot bedrijf. Net zoals visboeren in Noorwegen op de gekste plekken zitten, zitten die fruitboeren ook op de raarste plaatsen. Oké, hier aan de linkerkant City. Even kijken. Nou, het valt nog mee met de drukte. Bonjour beste kijkers. Ik heb net geladen, Cavaillon, op het tweede adres. Ik werd gisteravond te laat. Hè. Ja, gisteravond om 10 uur hadden ze het nog niet klaar, dus toen heb ik hem maar in de hoek gezet. Ja, toen stonden we klem. Startelussen had ik gedaan, maar dat gaat niet passen. Het is bewolkt, hè? En een beetje heilig. Het is druk op het paadje, hè? Zo, zullen we even een kaartje trekken. De autoroute. Het begint iets lichter te worden buiten. Ik had het nog niet gezegd of het begint te regenen. Hè? Dat hebben wij weer. Daar links grote kerncentrale. Hè? Ik zal heel eventjes stoppen. Even kijken hoe het met de temperatuur is achter in die bak. Zo, de temperatuur een beetje langzaamaan terugstellen. Want als je dat te snel doet, dan bevriest die bovenste laag van die paletten. We rijden hier alweer bij Valence. Van hard hè, als je met mij mee rijdt. Ik bedoel, voordat jullie het weten ben je weer thuis. Hè? 85 kilometer naar Lyon. Aardig heuveltje. Hè? Vrij lang ook hoor. Klim. Nou, we rijden nou lekker door zeg. Hey, gisteren was het beter weer, beste mensen. Hè? Blijf aan het betalen, hè? Ja, je ziet niet wat een ongezellig weer is, hè?
Lyon. Maar je mag niet door de stad heen, hè. De peage bij Vive la France. Dijon, 165 kilometer. Het is in ieder geval weer even droog, hè? Zo, ik heb bijna 4,5 uur gereden. Dus ik zal eerst eens eventjes pauze gaan maken. Hè? Het is lekker rustig op het baantje. Hè? We zitten hier alweer bij Chalon. Even rustig aan, hè? Die bochtjes, voordat alle appeltjes over de autoroute rollen. Ze zijn druk bezig daar, hè? Asfalteren. Er staan genoeg asfaltwagens te wachten. De prutser hiervoor die heeft geen remlicht, dat is lekker handig. We zitten hier weer bij Bouwen. Zo richting Nancy, Metz. Er gebeuren niet veel spannende dingen, hè? 18 graden buiten zie je. Donkere wolken verderop. Het zal weer gaan regenen direct, hè? Ja, er komt aardig wat water uit de lucht allemaal zo. Het zat er helemaal in natuurlijk, hè? Dat is die zwarte wolken. Ja, de peage bij Toul. Ja, even kijken of ze niet staan te controleren. Nou, de veldwachter die staat er wel, maar die zit in zijn bus. Dat komt best uit. We zitten hier bij Nancy. Beste kijkers, hebben jullie ook zo lekker geslapen? Nou, ik heb vannacht net onder Metz gestaan, hè, een restaurantje, een ritje. Gisteravond lekker gegeten, een klein vinootje erbij. We zitten onderhand in België. Hier in die Ardennen is het altijd wel leuk rijden, een mooie omgeving. Beetje laaghangende bewolking. Und ist die meiste Zeit auf Tour.
afdaling joh, hier zo. Zit vlak voor Luik. Beetje drukkig hier, hè? Dan Luik zelf. Zo, we zitten weer in Nederland. Ze zijn hier bij Maastricht ook aardig aan het bouwen. Een hele tunnel aan het graven. Aan de rechterkant de DSM geleen. Zo, afslag Geldermalsen. Nou, we zijn er. Kijken of ze die appeltjes willen hebben. Zo, zullen we hem eventjes voor het dok zetten. Dan kunnen we lossen. Zo, ik heb hem weer leeg. Dus dan gaan we richting huis, beste kijkers.